Ze zijn nu zelf gekomen van het. Hey mensen, gisteren was Mila, nee, eergisteren was Mila hier. Ik ben gisteren gaan schaatsen. Hallo. Dat is mijn neef. Dat is mijn neef. Het wordt een korte video, want ik had gewoon zin om iets te doen. Wat? Ik was op? Zwemmen. Gewoon wat doen. Ja. Ik ga de video hier eindigen, want... Waarom maak jij een video? Wat dat voor mijn YouTube kanaal is. Ah, mensen willen daar een goed YouTube kanaal? Ja, want dat zijn al mijn vrienden. Dus... Er heeft niks meer. Hij heeft toch maar echt abonneren. Misschien waar. Nee, maar kom op, van deze. Dus... Nee.